Teleport Gateway is een controller die ervoor zorgt dat je je zonnepanelen, windturbines, batterijen, laadpalen allemaal aan kan sturen. En dat je binnen je netaansluiting blijft. Met de Teleport Gateway helpen wij industriële partijen om het maximale uit hun bestaande aansluiting te halen. De overgebleven flexibiliteit kunnen zij via de Teleport beschikbaar stellen aan energiehandelaren of netbeheerders. Ten tijde waren we actief in Nederland en sindsdien zijn we ook de eerste projecten gestart in Engeland, België en Griekenland. En hebben we uiteraard ons product doorontwikkeld om nog meer verschillende zonnepanelen, nog meer verschillende batterijen te kunnen ondersteunen. Voor alle grote industriële partijen en MKB'ers jullie bevast te maken met netcongestie. En dat is niet alleen een uitdaging, maar ook een kans. Want het gaat erom om de flexibiliteit die er is, maximaal te benutten en het maximale uit je netaansluiting te halen. Daarvoor is With The Grid er voor jullie.